In deze kwestie moest ik Ascher van de parlementaire commissie verschijnen. Hij wie de minister van Sociale Zaken. De commissie concludeerde dat duizenden gezinnen door de Belastingdienst en dus ook door het regeer onrechtmatig behandelen binnen. Ascher maakte zijn besluit via een videoboodschap bekend. Ik hoop vurig dat op 17 maart een sterkere Partij van de Arbeid wordt gekozen, omdat ik denk dat dat essentieel is voor een eerlijker toekomst. Omdat ik vind dat we het moeten gaan hebben over het Nederland na corona. Maar ik stel vast dat de discussie over mijn rol op dit moment het niet mogelijk maakt om daarvoor te zorgen. Daarom heb ik mijn positie als lijsttrekker ter beschikking gesteld. Een groot verlies, zei de voorzitter van de PvdA Friesland. Ik vind het spittig. Als er weer een goede listloeker, in mijn eigen, het weer een goed gezicht, een prima man, inhoudelijk goed en wij zullen hem wel missen, denk ik. Liek als andere Frieske PvdA'ers vindt Veldhuis dat net al in een sympathie blierde mat van de flaters in deze tasslagenaffaire. Ik vind wel dat als je deze grote stap die het groot gebaar, en dat Rutte nooit een groot gebaar maatje moet. En dat groot gebaar is? Aantreden en net weer omkomen. Anouska de Vries van Gariep waard ik slachtoffer van de Bennett-tasslagaffaire. Ik zei vindt dat het hele kabinet opstappen moet. Er zijn zulke grote fouten maken en er zijn zo volle mensenlevens verwoest. Dat ik echt zit hier van, dat is echt, dat had ik eigenlijk altijd graag wild. Alweer alleen nog maar voor de geduperen. De tasslagenaffaire beheerst op dit stuit het lippen van de Vries. En dat bloot ze, want het kabinet bloot in gebreken. Er gebeurt op dit moment nog niks voor de geduperen. Het is 22 december is er aangekondigd dat iedereen €30.000 krijgen zou. Ik weet dat er nog net in dat geld kregen had.